de brand voelt wel alsof wij daar een soort van eigenaarschap over hebben. En wij cherishen dat heel erg. En we doen heel erg ons best om dat allemaal heel goed over te brengen. Dus je wil eigenlijk dat dat ook op die manier bij de consument terechtkomt. Maar je bent afhankelijk van die opticien daarin. Dus die moet je heel erg meenemen daarin. Dus ook heel erg meenemen in wij noemen het de Milo and Me feeling. Dat die dat helemaal begrijpen. En ook adopteren. En hoe doe je dat? Hoe heb je dat gedaan, zeg maar? Het is een heel groot stuk gewoon communicatie. Dus de manier waarop je iets zegt, dat is niet... wij hebben een nieuwe bril. Maar dit is van, wij geloven dat kinderen moeten kunnen sporten en spelen zoals zij willen. En dat ze niet moeten worden gehinderd door hun bril. En daarna refereer je ook nog van... je komt vast als opticien ook vaak tegen. Bril kapot, weet je wel. Ik moet de kinderen weer wachten. Nieuwe bril gefixt, bla bla. Maar het begint voor ons begint het heel erg vanuit die visie. Van waarom doen we dit eigenlijk? Dat is weer dat Simon Sinek verhaal. Zodat opticiënten ook heel erg dat brandgevoel kregen. En dat is niet meteen daar. Dus helemaal in het begin had dat best wel veel communicatie nodig. Ja, hoe lang? Nou, hoeveel tijd zag je dat landde, zeg maar? Dat gedragen werd? Ja, ik denk dat het wel 2-3 jaar duurt. Ja. En dan kregen we echt op de beurs, merkte ik dat dan wat opticiëns naar je toe komen van... Milo and Me. En het zijn jullie leuk bezig. En voor klanten zijn heel tevreden. En dan, wat hebben jullie leuke foto's? Dat begint toch, dat duurt wel even voordat dat helemaal landt. Ja. En die consistentie moeten ze blijven zien. Ja, het is een soort incubatietijd is het gewoon. En dan... Ja, ze moeten het leren kennen, net als een persoon. Je moet het merk ook leren kennen. En daardoor moet je eigenlijk de hele tijd geconfronteerd worden met dat merk. Op een leuke manier. Ja. Want anders dan leer je het ook niet kennen. Nee. Dus dat kost wel tijd even. En hoe heb je ze gewoon praktisch ondersteund? Want je hebt dus die boodschap van niet hier is een nieuwe campagne, maar continu die boodschap herhalen, zodat dat blijft hangen. En ik weet bijvoorbeeld dat jullie een downloadplek op jullie site waar je heel veel spullen kunt halen. We hebben heel veel gedaan gewoon met mailingen, digitale mailingen, omdat dat wordt heel goed gelezen onder opticiens, onze mailingen. Dus daar... dat was gewoon voor ons heel mooi. En dat bereiken we gelijk bijna alle zelfstandige opticiens in Nederland en België trouwens zijn we ook actief mee. En die verwijzen we dan... we faciliteren hun ook inderdaad wat je zegt met marketingmateriaal. Ze kunnen video's downloaden, reels downloaden, foto's downloaden, contentstukjes, blogs. Want wij hebben dat allemaal al natuurlijk. Want wij gebruiken dat zelf ook naar B2C marketing. En we faciliteren hun er ook bij. Je hoeft het niet om te schrijven, want is het misschien... Nee. Oké. En wij zeggen tegen de opticien, hier is een blog die jij aan met ouders kan delen over waarom je een zonnebril moet dragen. Ja. Of welke bril past bij jou. En dus wij schrijven de content voor de eindconsument en de opticien kan dat gebruiken. Ja. Foto's, zoals de catalogus, dat is natuurlijk ook voor de opticien. Maar dat is ook heel erg gericht op kinderen en ouders. Zodat ze het gewoon in de winkel kan liggen en dat ze kunnen bladeren. Ja. Interessant. Sorry. Oh nee, dat is ook voor de Milo and Me Rebels. Die noemen we dus ook altijd bij naam. Ook in de catalogus van dankjewel Daan en Leo en Rosa. En dat komt dan ook terug op onze social media. Van hier draagt Daan dat. En zo probeer dat overal ook in een flyer. Leo draagt die en die bril. Dus dat maakt het voor ouders ook dat het dichterbij komt of zo. Ja, het wordt heel persoonlijk. Het wordt heel persoonlijk, ja. Het zou ook jouw kind kunnen zijn. Ja, dus wat jij dan die marketing naar opticiens. Ja, ik denk dat zijn natuurlijk ook gewoon mensen en ouders. Dus dat, die behandelen we eigenlijk op dezelfde manier als de consument. Ja, dat was echt heel knap.